Het is vandaag vrijdag 17 november en ik ben gisteren weer voor de wekelijkse controle bij het AMC geweest. Helaas waren de bloedwaardes niet gestegen, een tikje gedaald. Niet heel erg gedaald, maar weer een beetje gedaald. Is vervelend, want je wilt natuurlijk dat het omhoog gaat. Maar waarschijnlijk door de kraf versus host lukt dat gewoon even niet. En door de medicijnen kan het komen. Vanochtend een darmonderzoek gehad, omdat ze denken dat ik kraf versus host in mijn darmen heb. Ik moet zeggen, het is niet mijn lievelingsonderzoek. Ik hoefde dit keer niet de hele darmen, alleen het eerste gedeelte, zou ik maar zeggen. Maar daarvoor moet je natuurlijk wel je darmen helemaal leeg zijn, dus laxeren. Dus gisteren om 5 uur begonnen met laxeerpillen. Ik moest vandaag vanochtend 4 uur de wekker zetten om het laatste laxeermiddel te nemen. Dus ik ben nu moe, maar gelukkig kunnen we zo gewoon even een tukkie doen. En het onderzoek is geweest, dus yay, dat hebben we ook weer gedaan. Ze hebben allemaal stukjes biopt van de darm eruit gehaald. En maandag heb ik de uitslag, of dinsdag. Maar goed, ik begin vandaag al met prednison, 70 milligram. Ik heb begrepen dat dat een flinke dosis is. En dat ga ik 2 weken slikken om de kraft versus host in mijn darmen aan te vallen en ook in mijn gezicht, want daarmee slaan we 2 vliegen in 1 klap en hoef ik dus niet meer te smeren, maar zal de prednison dus ook, je ziet het hier bij mij een beetje in mijn gezicht, ook de kraft versus host daar in mijn gezicht en hier op het borstbeen laten doen verdwijnen, hoop ik. 2 weken ga ik dat slikken en ik heb wel lekker een wandelingetje gemaakt vanmiddag, want gelukkig was het vandaag weer een zonnige vrijdag. En ja, jullie zijn weer op de hoogte en ik wens jullie een hele fijn weekend. Tot de volgende.